nog iemand? Wie zouden wij kunnen missen? Sinterklaas! Sinterklaas! En waar is Sinterklaas, Piet? In Spanje! Ja, maar echt heel goed Spanje, dat is waar. Maar dit jaar komen we alleen. Maar ik ken u wel even. Misschien, om Sinterklaas te roepen, moeten jullie op jullie best een mooi liedje zingen. Ja, Ja, heel leuk. welk liedje wil jullie zingen? De stoppel, wat hebben we nog? Wie stemt ervoor? Jij mag een liedje kiezen. Ja, Jij mag, kom eens even hier, jij mag een liedje zingen voor ons. er staat een liedje precies. Jij mag een liedje kiezen. Welk liedje gaan we zingen? Oké, iedereen akkoord? Allemaal tegelijk. Oké, zijn jullie klaar? Maar je moet wel heel goed best doen. Allemaal mooi voor. Dan komt Sinterklaas niet. Hij gaat de symbool staan. En dan worden jullie allemaal in de zak gestoken. Wie wil niet in de zak gestoken worden? Kom op! Wacht, oké. Opzet. 1, 5, 6, 7, 8. Ik zie Sinterklaas nog niet. Jullie wel? Ja, straks mee in de zak. Zo Misschien moeten jullie nog eenmaal proberen, maar nog beter jullie best doen. Nog een beetje later. Dat Sinterklaas niet zo goed hoort. Sinterklaas is een beetje doof al, hè? Dan houden we neer al, hè? Oké. Opgelet. 1, 2, 1. Dat was heel uitgezongen, vriendjes. En hier gaan we zitten zien. Ja, buiten hebben we speciaal een troon gemaakt voor u. Voor de Pieter. Ja, Pieter, kijk eens naar die troon. Hoe mooi. Oh, dat is een schone troon, is die? Zet op zich. Oh! Ik denk dat de Sint een beetje veel snoep heeft gegeten. Wat een mooie tekening. Ik zoek 2 helpers hier. 2 Zwarte Pieter. Jij mag eens hier komen. Jij mag mijn staf vasthouden. Jij mag daar gaan staan. En een andere helper, die mag de grote dikke boek vast. Ja.